Welkom bij. Games 93. Hallo bij Games 93 en welkom weer terug bij een nieuwe aflevering van Assassin's Creed Liberation HD. Yeah! Jongens, vandaag gaan wij weer verder met de hoofdmissies. Aangezien er geen enkele zijmissie meer is, tenminste ik zal snel even checken. Maar de vorige keer was er geen enkele zijmissie meer bij, tenminste aan het einde van de aflevering. Dus nee, is er nog steeds geen zijmissie bij, jongens. Dus we gaan vandaag weer verder met de hoofdmissies. Dus dat betekent dat we vandaag naar Mexico gaan. Yeah! Mexico. Ik ben er nog nooit geweest. Jongens, zet even de comments neer of jullie al een keer in Mexico zijn geweest. Zo niet, maak je klaar dan voor de reis naar Mexico. En anders maak je ook klaar voor de reis naar Mexico. Oké, in ieder geval, let's go. Southbound. Find out where the slaves are going. Ja, dat wisten we. Naar Mexico. Maar goed, start memory. Hey, Gerald. Javelin, Agate warned me of your flight to Mexico. Yep. Do you intend to abandon your business and the slaves in New Orleans? What about your family? My father sends me to Cuba to find suppliers with his blessing. And you're more than fit to run the business in my absence. I must follow our enemy. And when were you going to tell me? I couldn't risk you trying to stop me. Is this all you see in me? Business? Orders? Javelin, I care for you. Maar weet je, Geralt, ik vind je ook een toffe gozer. You know we cannot mix feelings with work. I had hoped to spare... Since I know I cannot stop you, is there any last assistance I can provide? Ja, graag. Ik zou niet weten hoe ik in Mexico kom. This ship is clumsy. There's a compound nearby, where slaves are held. Slaves bound to Mexico. You can gain access to the ship by blending with them. I won't be able to take my weapons. But how will you defend yourself? Right. Silly question. I'll hold them for you until your return. Thank you, Gerald. You're a true, true friend. Yep. Bedankt, Gerald. We hebben nu alleen geen wapens meer. Tenminste, hebben we nog... We hebben niet eens onze hidden knife. Oké, dit gaat niet goed. Dit komt niet helemaal goed. We gaan Mexico in zonder een hidden knife. Dat is niet best. Maar goed, in ieder geval laten we dan even naar de slave persona gaan. Kijk, de slave persona. Hoppakee. En hopelijk hoeven we dan niet te vechten in Mexico. Of vinden we een wapen, slave persona. Goed, waar is die compound of die warehuis waar hij het over had? Die kant op. 84 meter. Is helemaal goed. Even kijken. Is dat het nieuwe, het verboden gebied hier? Of? Nou, we zullen het zien. We zullen het zien. We zijn er nog niet. Nee, het is daar. Vlak voor het verboden gebied. Dus ik neem aan dat we inderdaad het verboden gebied ingaan. Maar goed. Ah, shit. Sorry, gozers. Sorry. Infiltrate the slave compound. Ah, shit. Restricted area. We zijn trouwens ook meteen gespot. Dit gaat goed. Dit ging goed. En daar bedoel ik mee dat het echt totaal niet goed ging. Waarom? Gozers, waarom? We zijn gewoon een slaaf die hier naar binnen probeert te komen. You don't belong here. Ja, oké. Okay. Hoe komen we hier naar binnen? Kunnen we misschien hier naar boven? Want de slave persona kan wel klimmen. Alleen heeft iets minder heal. Dus hopelijk... komen we hiermee... Shit. Dat was niet de bedoeling. Maar goed. We mogen dus niet opvallen. Want ze weten meteen wie er meegaat en wie er niet meegaat. Goed, dan moeten we het even iets anders aanpakken. Ik dacht dat naar Mexico gaan iets makkelijker zou wezen dan dit, maar het is niet bepaald heel simpel.
Maar goed. Kijk, als we de poster trouwens even eraf kunnen halen. Dat helpt meteen met iets minder berucht wezen. Oké, hoe komen we hier het makkelijkste doorheen? Aangezien we geen wapens hebben. Maar we kunnen wel freerunnen. En parcouren. Oké, kunnen we hier misschien tussen staan? Oké, we zijn er. Het duurde iets langer dan ik verwacht had, maar goed. Oké, till the slaves group remain undetected. Oké, shit. The closer your enemies, the sooner they seal you. Oké, laten we dan zorgen dat ze niet in de buurt komen. En laten we met deze slave group richting de boot gaan. Oké, ze zijn ons kwijt, dus dat vind ik goed. Oké. Laten we hopen dat het goed komt. En dan kunnen we onze reis gaan starten naar Mexico. En dan kunnen we hopelijk een paar Maya's tegenkomen. Tenminste, de Maya's zijn toch al lang uitgestorven. In deze tijd. Want die bestaan toch niet echt meer. Nou, misschien dat er nog wel wat leven, ik weet niet. We gaan het zien. Waar is het schip? Want ik vind het heel leuk om een beetje Polonaise te lopen hier, maar als er ook nog een bestemming is, dan graag. Oh, we zijn er al. Is dat het boot? Dat is de boot. Mooi. Goed. Dan zijn we er, denk ik. Nou, Gerald, bedankt dat je op onze spullen let. En we zien je wel weer terug. En dan vertellen we wel je wat verhalen uit Mexico. Beter gezegd, uit Mexico. Oké, Southbound Sequence 4. Full sync. En dat laatste heb ik niet kunnen lezen. Maar goed, we zijn op weg naar Mexico. Animus Memory Notes. Firm in her belief and confident that she can put an end... Firm in her belief and confident that she can put an end to the machinations of her enemies, Evelyn disobeys Agatha and boards a slave ship bound to an unknown location. This decision further strains their relationship. Ja, onze mentor is niet blij dat we het juiste willen doen. Maar goed, wij doen gewoon wat juist is. Wat wij denken dat goed is. Of we doen gewoon wat goed is. Hé, dat is dat Maya-tempel. 1769, Chittison, Itza. Everything is risked to follow the trail of truth. Het spoor van de waarheid. Oké. Welcome, friends, to a new life of freedom, productivity and peace. Here, you will find no shackles, no whips. You will build your own community. And by your labor, together... We will prosper! Oké, en wat is het adertje onder het gras? Er zit altijd een adertje onder het gras, als dit soort gozers zulke mooie woorden zeggen. Mingle and gather information. Holy damn, er is trouwens een heleboel in één keer hier. Er is een heleboel hier te vinden. Er zijn wat viewpoints. Er zijn wat zijn dit? Mayan statues. Er is een heleboel hier te vinden. Goed, laten we als eerste hier naartoe gaan. En laten we kijken of we ondertussen onderweg nog dit informatie kunnen meepikken. Maar goed, interact. Evelyn, what a joy to see you here and share the bounty of our life with a new sister. Ja, dan, bedankt. Why have you come? Were you not free already? I heard how wonderful the community is. I had to see for myself. Are the rumors true? Are you as happy as they say? Happier. Our homes are comfortable, food is good and plentiful. It's like Eden. Are you paid a good wage? We are allowed to live here and participate in the community, each of us helping in our own way. That's all the wage we need. So the community owns this land? Someday we might, once we earn out our contracts. They say the land is valuable, so it may take a long time. It will be worth it. And if you should wish to leave? It doesn't happen. No one would ever want that. No one has ever left. Shh. You shouldn't talk like that. No one here does.
We are so full of happiness, we have no need of unpleasant thoughts, or of those who would stir them. It really is so wonderful to see you again. Good day. It always is. Okay. Dat is dus het aardertje onder het gras. Het is... Je mag hier mooi werken. Je krijgt geen geld. Je mag hier wonen. Maar je mag hier nooit weg. En daarvan word ik iets minder enthousiast. Want hoe de hek komen wij hier dan weg? En hoe de hek krijgen we die andere weg? Maar goed. In ieder geval, waar is de viewpoint? Hier is de viewpoint. In ieder geval, synchronize. Maar goed, je mag hier dus niet weg. Ja. Deze plek gaat steeds meer op een gevangenis lijken. Of een soort bejaardenhuis. Daar gaat het eigenlijk ook op lijken. Dat mag je op zich ook niet echt weg. Tenminste, alleen. Tenminste, het ligt aan het warenhuisje. Het warenhuisje. Het bejaardenhuisje. Maar... Ja... Of lijkt een beetje op een gekkenhuis eigenlijk. Aan de andere kant. Dan mag je ook niet weg. Maar dan mag je wel wonen om daar te wonen. Of je daar blij mee wordt, weet ik niet. Maar dat maakt niet uit. Je mag hier dus niet weg. Kort samengevat. Oké. Nou, we hebben hier wel een heleboel collectibles. Dus die gaan we natuurlijk wel mooi ophalen. Kijk, hier nog een collectible. In het gras. Maar wacht even. Als die diary pages hier ook zijn... En is Evelyn's moeder hier dus ook geweest. Oké. Dat is interessant. Nu vraag ik me alleen af... Als niemand hier ooit weggaat... Is ze dan hier nog steeds? Of is ze al lang weer weg? Dat is dan heel jammer. Want ik weet nog steeds niet. Jongens, we weten nog... Tenminste, misschien weten jullie het wel. Maar ik ben nog steeds benieuwd... Leeft ze of leeft ze niet? Maar goed, waar is die kist? Die kist is hierboven ergens. Goed, daar is de kist. Kijk, mooi. Hoppakee. Als we ondertussen nog wat informatie kunnen meepakken, jongens, van die groene dingen, doen we dat zeker. Maar dan voltooien we meteen ook de missie. En ondertussen nemen we ook alle collectibles even mee die we kunnen. Dus dat is mooi meegenomen. Kijk, volgens mij kunnen we gewoon dit pad omhoog nemen. Voor die Maya statue. Tenminste, is hier nog wat? Voordat we helemaal de verkeerde kant oplopen. Ja, hier is inderdaad nog een statue. Dus laten we dat ding even meepakken. Voordat we helemaal alle andere kanten op gaan rennen. Want daar is ook inderdaad nog een heleboel te doen. Maar laten we eerst eventjes het bij hier houden. Oké, in ieder geval, we komen ondertussen trouwens ook nog wel wat information tegen. Dus die gaan we meteen ook even navragen. En, ja. Ben benieuwd wat ze gaan zeggen. Interact. Eat, eat. There will be so much time for talking later. Oké. Dus, dat was niet heel veel informatie, maar goed. Je krijgt wel te eten dus hier. Oké. Dat is wel leuk om te weten dat je hier te eten krijgt. Goed, waar is die Maya statue? Of de Maya statue, daar. In verboden gebied. Jee. Wordt met een minuut beter. Aangezien we geen wapen hebben. Waar is die Maya statue, daar. Oké, ons verstoppen. Als jij nou omdraait, gozer... Kijk, heb. Ho. Het scheelde niks. En hoppakee, we hebben die Maya statue. Of de Mayan statue. Hoe die ook heet. Maakt niet uit. In ieder geval, goed. Dan is hier nog een Maya statue. En dan zijn daar nog een paar Maya statues. Dus dan gaan we die ook even pakken. Jongens, ik denk dat jullie vandaag een iets langere aflevering krijgen. Aangezien we nog een paar dingen te doen hebben. Maar ja, weet je, het maakt op zich ook niet heel veel uit. Oké, ik vraag me alleen af hoe we hier...
ongezien weg gaan komen. Oh, dat is niet eens moeilijk. We kunnen gewoon hier... Wat een blinde gozer. En we zijn weg uit het verboden gebied. Echt, wat een blinde gozer was dat. Maar goed, dan is het daar nog een Mayan statue. En dan kunnen we gewoon... daarna naar dat andere gebied. Of naar dat gebied in het zuiden. Ik dacht dat het een heel groot gebied was, maar het valt op zich nog wel best wel mee. Nou ja, het is wel even een nieuw gebied die we kunnen exploren. Dus een keer geen Bayou of New Orleans, het is Mexico. En het ziet er best wel indrukwekkend uit. En daar hebben we de Maya statue. Hier. Hoppakee, die heeft ook te pakken. En deze kunnen we, daar kunnen we mee praten. Wat zullen jullie nou weer aan doen? Come, join the dancing. This is a day for celebration. Noemt u dat dansen, mevrouw? Oké, dat vind ik wel heel knap trouwens. U breekt uw benen bij. U gaat door uw been heen. En wat is dit voor rare banaan? Hij ziet er echt uit als een banaan, jongens. Echt serieus. Maar goed. Platform of Venus. Oké. Venus, was dat niet de god van de vruchtbaarheid? Ik weet niet. Ik heb niet echt mijn goden op een rijtje staan, jongens. Zet even de comments neer. Was Venus niet de god van de vruchtbaarheid? Of was Venus de god van de schoonheid? Ik weet niet. Het is echt een tijd geleden dat ik voor het laatst die goden op een rijtje heb gezet. Of wat informatie over die goden heb gelezen of verzameld of hoe je het ook wil zeggen. Goed, daar moeten we naartoe. Voor die Mayan statue. Dus dat gaan we dan ook mooi doen. En ondertussen kunnen we deze gozer even wat navragen. Interact. Psst. Miss. Can I offer you some of my premium ale? Or perhaps some tobacco? En nee bedankt. Nee bedankt. No thank you. Oh. Well, do you have any to sell then? Sorry. Nee, ook niet echt. Oké. Ja, ook in Mexico heb je rare gozers. Maar goed. Een of andere tabaksdealer. Mag er ook wezen. Goed. Nou, we hebben hier nog een paar dingen te doen, jongens. En we hebben natuurlijk nog steeds de missie die loopt. Dus het wordt sowieso iets langere aflevering, jongens. Maar dat vind ik op zich ook niet erg. Goed, laten we hier naar boven gaan. Op de Mayan Tempel. Of op de Maya Tempel. Die best wel hoog is. In vergelijking met wat ik dacht. Hij is best wel hoog. Maar goed. Hier is een diary page. Kunnen we hier echt niet overheen? Nou, dan moeten we zo gaan. En hier is een Mayan statue. Dit is echt collectibles. Pakken alsof het echt gewoon letterlijk bladeren op de grond zijn. En hier is nog een... ja, uitkijkpunt. Dus dan gaan we synchronize. En jump. Trofee vrijgespeeld. Wat een uitzicht. Viewpoint synchronized. 2 van de 2. Oké. Action completed. Plus 20 U RHP matter. Of master. Ik weet niet wat er stond, maar dat maakt niet uit. We hebben iets goeds gedaan. Jee, we hebben iets goeds gedaan. Mooi. Goed, en hier zijn nog een paar dingen. Dus die kunnen we ook even mooi meenemen. Hier is bijvoorbeeld nog een kistje. Waar is het kistje? Hier is het kistje. En daar is nog zo'n Mayan statue. Kijk, waar is dat ding? Statue. Mayan statue. Op het dak? Wat doet dat ding nou weer op het dak? Op de schoorsteen. Oké. Okay. Sure. Hebben we dat ook gehad. Zijn er nog verder wat dingen dat we hier kunnen verzamelen? Nee. Goed, dan gaan we weer met deze gozer praten. En gaan we zien wat hij te zeggen heeft. Mingle and gather information. Dat gaat lukken. Interact. Welcome. Thank you. And what is your skill? Cleaning? Sewing?
cooking perhaps. Vechten. Assassin spelen. Yep. That's unusual. But you will find yourself in good company. Our Dix site leader is also a woman. If you can get along with her, you'll do well here. Of course, everyone does well here. Our strength is using your strength. Wonderful. Oké. Okay. Ja. Dat ging verrassend simpel. A New Life. Sequence 4. Full Sync. Oké. Okay. Jongens. Dat betekent dat wij de hoofdmissie hebben voltooid. We hebben alles hier collected en vrijgespeeld. Hé, hey, hier is een fast travel point. Dus dat is mooi. We hebben een nieuwe hoofdmissie unlocked. Maar ik zie alweer dat we over de tijd heen zitten. Dus ik ga de aflevering afsluiten, jongens. Want we zitten alweer op de tijd. Jullie hebben alweer een langere aflevering. Maakt niet uit. Ja. Kijk eens, doe even een duimpje omhoog. Help mij mee. Help het kanaal mee. Wanneer jullie nog niet zijn geabonneerd. We zijn in Mexico. Ik heb het naar mijn zin. Ik hoop jullie ook. Een hele grote Maya-tempel. We hebben al heel wat dingen hier ontdekt. Ik vind het nog steeds een rare plaats, dit. Met maar één arendje onder het gras. Je mag hier niet weg. Dus ja, we zullen zien wat er nog allemaal hier gaat gebeuren in Mexico. Zien jullie de volgende keer. Want voor nu valt er ook nog maar één zeggend is. Doei! Wil je up-to-date zijn met alle video's, livestreams en andere bezigheden? Volg ons dan ook even op Twitter. Linkjes staan in de beschrijving.